quando brilla nella mente un barlume di saggezza, allora tutto si fa chiaro, tutto va al posto suo. Quando brilla nella mente un barlume di saggezza, allora tutto si fa chiaro, tutto va al posto suo. La coscienza si espande, la percezione si fa grande, si vede la realtà da un altro punto, le priorità cambiano del tutto. La coscienza si espande, la percezione si fa grande, si vede la realtà da un altro punto, le priorità cambiano del tutto. Il mondo e i suoi abbagli sbiadiscono, i sensi e i loro piaceri s'affievoliscono, si vede la realtà da un altro punto, le priorità cambiano del tutto. Il mondo e i suoi abbagli sbiadiscono, i sensi e i loro piaceri s'affievoliscono, si vede la realtà da un altro punto, le priorità cambiano del tutto. La visione frammentata della realtà crea tutti i conflitti dell'umanità. La visione dell'intrinseca unità ci collega all'immensa totalità. La visione frammentata della realtà crea tutti i conflitti dell'umanità. La visione dell'intrinseca unità ci collega all'immensa totalità. Allora si cambia completamente vita. Ciò che prima per noi era inesistente diventa la sola cosa importante. Raggiungere l'illuminazione è un bisogno insopprimibile. Allora si cambia completamente vita. Ciò che prima per noi era inesistente diventa la sola cosa importante. Raggiungere l'illuminazione è un bisogno insopprimibile. Ora conviene cercare il vero guru, che con la sua saggezza ci istruisca,
che con la sua bontà ci imbonisca e con la sua divina luce ci nutrisca. Ora conviene cercare il vero Guru, che con la sua saggezza ci istruisca, che con la sua bontà ci imbonisca e con la sua divina luce ci nutrisca. Quando brilla nella mente un barlume di saggezza, allora tutto si fa chiaro, tutto va al posto suo. So this song says, when it shines in the mind, a glimpse of wisdom. So the song said, sorry, so dit liedje zegt, sorry, could you just repeat that? When it shines in our mind, a glimpse of wisdom, then everything becomes clear, everything goes to its place. Als de licht van wijsheid in onze hersenen verschijnt, dan komt alles op zijn plaats. So to begin with, I would advise to be very attentive, very present. Let's look each other in our face, in our eyes, because otherwise we are disconnected and nothing good may happen. Dus we moeten, om te beginnen moeten we heel erg aandachtvol zijn. En niet elkaar in de ogen kijken, anders gaat niks goeds gebeuren. We should do things when they are meant to be done. When we are meant to meditate, we close our eyes. When we are talking to each other, when I'm talking to you, then please look into my face and into my eyes, otherwise it's useless. We moeten de dingen doen als ze gedaan moeten worden. Op het moment dat ze gedaan moeten worden en zoals ze gedaan moeten worden. En als ik tegen jullie praat en jullie in de ogen kijk, alsjeblieft terug in mijn ogen kijken, anders gebeurt er niks. Because things work when we do it with all of our attention, with all of our presence, and we are fully there. De dingen werken als we alles met al onze aandacht doen, als we volledig aanwezig zijn. When we meditate, we close our eyes and we try to go deep into meditation. When we listen to a talk, we look to the person who is talking and listen with attention. Als we mediteren, moeten we met volledig aandacht mediteren waar we op letten. Maar als we aan het praten zijn, of als ik aan het praten, als de master aan het praten is, in de ogen kijken, volledig opletten op wat gezegd wordt. Face talks to face, eyes talk to eyes. Gezicht praat tegen gezicht, ogen praten tegen ogen. And let's try to be well focused, mind concentrated, not spread everywhere, thinking about what was before, what's going to be after, just here and now. Laten we allemaal gewoon helemaal aanwezig zijn hier en nu en niet denken aan laten onze gedachten gaan over wat er gebeurd is of wat gaat gebeuren. Then it works. Dan werkt het. You know, when I was with my master, many times he was speaking in Indian language, Punjabi or Hindi, whatever, and I didn't understand anything of his talks. But what I did, I just focused on his face and on his eyes. And even if he didn't understand anything of what he was saying, still I was in tune with him and it was wonderful. En toen ik naar mijn meester luisterde, hij sprak in Punjabi en al begrijp ik helemaal niks van de woorden die hij zegt. Puur het feit dat ik hem in de ogen kijk en volledig op hem lette, kwam de boodschap door.
So when we go to listen to a spiritual person giving a spiritual discourse, we have to be fully attentive, fully there, and suck in what is being said. Dus als we naar een spiritueel meester gaan luisteren, moeten we volledig aanwezig zijn en proberen in ons op te nemen wat hij zegt. Forget the past, forget the future, be here fully now. Vergeet het verleden, vergeet de toekomst, wees volledig hier en nu. So this song, as I said, it's a composition of mine. It says, when shines in our mind a glimpse of wisdom, then everything goes to its place. We understand what life is all about. Dus het liedje wat ik geschreven heb, die zegt, als het licht van de wijsheid in ons hoofd verschijnt, dan begrijpen we het volledig. So this is what we have to seek for. This is what we have to want. That some glimpse of wisdom eventually shines in our mind, and we are made to understand what life is all about. Dus dit is wat we zoeken, het licht van de wijsheid die in ons geest verschijnt, zodat wij begrijpen waar het leven allemaal om gaat. So what's life all about? Dus waar gaat het leven om? We have to experience ourselves not as physical, not as mental, but spiritually, as consciousness. We moeten onszelf niet ervaren als fysiek of mentaal, maar als spiritualiteit, als het bewustzijn zelf. We come in this world, we are children, become boys, become men. We are always mostly in touch with this physical body. We komen in deze wereld en we zijn mensen, we zijn mannen, we zijn jongens en we zijn volledig gedefinieerd door het lichaam waar we in zitten. The only field of our experience and knowledge is body and senses. We see, we hear, we experience pleasures with this body, and that's the level of our experience in this world. Het enige waar we bewust van zijn de zintuigelijke indrukken die op ons afkomen, deze lichaam en alles wat erbij hoort. En zo definiëren we onszelf. Then we maybe study something, we go to school, we learn some science, some topic, and we become expert in that. En dan gaan we naar school en we leren heel veel over een bepaald onderwerp en worden we daarin deskundig. We take a job, we make our living. We krijgen een baan, we verdienen geld. We have a family maybe, or we don't. We hebben misschien een gezin of niet. But then at some point we are compelled to ask ourselves, is life all this about? That's all it is? Maar op een gegeven moment moeten we ons afvragen, is dit het enige waar het leven om gaat? What we normally do in life. We get up in the morning, we go to the toilet, we wash our face, we get ready, maybe we have a job, we go to work, then we buy something because we need to eat for ourselves, if you have a family, for the family. That's what most of the people do. Dus de meeste mensen die worden wakker 's ochtends, die wassen hun gezicht, die gaan naar hun werk, die verdienen geld, die geven geld uit aan eten. En dat is het enige waar hun leven uit bestaat. But do we ever wonder, what's the real purpose of life? Why are we here? From where we came? Where are we going to go when we leave this body eventually at the time of death? Maar vragen we ons ooit af, waar komen we vandaan, waar ga ik naartoe? En als we dit lichaam uiteindelijk verlaten, wat er dan gebeurt? Then we develop some kind of convictions. Maybe we become convinced of some ideology, some doctrine, some religion, according to where we are born, according to the situations of life in which we are born. En dan leren we een bepaalde ideologie en we worden overtuigd van bepaalde overtuigingen en dat bepaalt onze visie op het leven. We believe in something without really knowing what we believe in. Most of the people believe in a religion without even knowing what that religion teaches. We geloven in datgene waar we in geloven. De meeste mensen geloven in een bepaalde godsdienst zonder echt te weten wat dat godsdienst eigenlijk leert. So, at some point we have to come to terms with ourselves. Who we are, what is the purpose of life? Dus op een gegeven moment moeten we echt rekening houden. We moeten echt
we worden geconfronteerd door het feit dat wij moeten weten waar gaat het leven om, wie zijn we en wat willen we. What to do? Where to go? Wat moeten we doen? Waar moeten we heen? So, normally in life, there is demand and an answer. Question and answer. Means we ask for something, and the universe responds to us and gives us what we are asking for. Meestal gaat het om vraag en antwoord. We vragen het universum, waar gaat het om? En dan krijgen we antwoord. So if we sincerely ask to understand what life is all about, then eventually something happens. We read a book, we meet a person who somehow make us understand what life is all about. Dus als we uiteindelijk, als we echt vragen waar gaat het om, geeft het universum antwoord op een manier of iemand die iets tegen ons zegt of een boek die we lezen, maar het antwoord komt op allerlei manieren. But the most important helping factor in life in order to improve and change is to meet people who somehow know more than we know, who are better than we are. That's the most effective way to make a step forward. De meest effectieve manier om voortgang te boeken is om iemand te ontmoeten die ons op de juiste weg kan wijzen. For me, it has always been like this. Whenever I made a step forward in my understanding of life and in my evolution, it was always because I met somebody who knew much more than I knew. En zo is het altijd in mijn leven geweest. Elke keer dat ik verder wilde komen, was het altijd iemand die iets tegen me zei, die verder was dan ik. Waardoor ik dus zelf ook verder kon komen. So men learn from men. Human beings learn from human beings. Dus mensen leren van andere mensen. We may learn also from nature, from what's around us, but the most powerful impact we have it always when we meet somebody who is a special human being. We kunnen van alles leren, ook van de natuur, maar de meest krachtige impact is door iemand anders, een ander mens die iets tegen ons zegt. So in order to understand who we are, what we are, we need, as I said before, to transcend what this body is and this thinking mind is. Dus om te begrijpen wat we echt zijn, dan moeten we dit lichaam ontstijgen om te begrijpen wie we echt zijn. Because if we analyze ourselves, we will soon come to understand that this body is not what we really are, because this body is our body, is not we. Dus als we ons echt analyseren, dan en het lichaam analyseren, ontdekken we dat het lichaam dat het dus niet is wat wij zijn. These thoughts also is not we, because we don't generate them. They just come to us. Most of the time we don't even want them, but they come to us and we have to undergo them. We have to deal with them even if we don't want. En we ontdekken ook dat wij ook niet de gedachten zijn, dat die een eigen leven leiden en dat het niet van ons is. So what are we? Dus wat zijn wij? We are conscious human beings. We are conscious beings. Wij zijn bewuste wezens, wij zijn bewust. A drop of the ocean of all consciousness. Een druppel in de zee van bewustzijn. And we will find our peace only when we experience ourselves being such consciousness, not body, not mind. En we zullen alleen vrede ervaren als we ons als bewustzijn ervaren, niet het lichaam en niet het geest. So if we are sincere and we really ask the universe to help us understand what life is all about and to help us experience ourselves of what we really are, then we are helped. Dus als we echt oprecht vragen naar antwoorden in het leven en naar het universum toe, dan op een gegeven moment worden we echt geholpen. We meet somebody who helps us to understand this phenomenon, to experience the phenomenon. Wij ontmoeten iemand die ons helpt deze ervaring begrijpen, die ons deze ervaring geeft. Normally we have to go through a crisis, because it's only the crisis that gives a chance for a change.
Meestal moeten we door een crisis heen, want het is alleen een crisis die ons de kans geeft om te veranderen. So that's what happened to me. When I was young, I had my convictions. I thought that what I was convinced of was the purpose of life. But then at some point, when I came face to face with myself, with what I was, the way I was living, and the way I understood life to be, then I went into a crisis because I understood that the way I was living and my understanding of life was really not good. Zo was ik toen ik jonger was. Ik had vast overtuiging over hoe het leven was, totdat ik een ervaring had waardoor ik mezelf moest afvragen. Alle ideeën die ik had moest betwijfelen. So I came into a crisis with myself. And I didn't like myself the way I was. I didn't like the people the way they were living. They were living the same as I was living. So what to do next? What to change here? Which direction to take? Ik hield niet van mezelf op dat moment, ook niet van degene met wie ik omging. Ik hield niet van hoe ze hun leven leiden. En dus de vraag voor mij werd, hoe verder? Wat ga ik nu doen? So crisis is an opportunity. If we never go into crisis, we never have an opportunity. Dus crisis is een kans en als we geen crisis hebben, krijgen we ook geen gelegenheid om verder te groeien. Usually people, when they go into a crisis, when their life crumbles down, they feel it to be a malediction, that they are the unlucky one, the victims, but they are the lucky ones when they go into a crisis. Meestal als iemand een crisis ervaart, voelen ze zich erg ongelukkig, slachtoffer, maar ze realiseren zich niet dat het eigenlijk geweldig is wat hun overkomen is, want nu hebben ze een kans om te groeien. Because otherwise there is never an opportunity for a change. Anders is er nooit een mogelijkheid voor verandering. So when I went into the crisis and I didn't like myself, the way I was living, the thoughts I had, and what I was, then I asked for help. Dus toen ik mijn eigen crisis had en ik was niet blij met wie ik was en de gedachten die ik had, toen was het moment dat ik de vragen stelde. And first this help came in the form of a book which clarifies somehow what is the purpose of life in a theoretical way. Eerst kwam een boek die de betekenis van het leven op een theoretische manier uitlegde. And it brought to me a wider understanding of life and the purpose of life. Het bracht mij een groter begrip van het leven en de bedoeling van het leven, de betekenis van het leven. It was a book on Indian philosophy. Het was een boek die ging over de Indiase filosofie. But that didn't solve the problem, because still these dynamics that were happening inside of me, they didn't solve by reading the book. It gave a direction, but my problem stayed with me. Maar het boek al gaf het mij richting, loste mijn problemen op. Het lezen van het boek loste het niet op, mijn problemen blijven. So these dark thoughts that gather inside of me and made me feel bad, made me feel depressed and anxious, they wouldn't leave me because the book was not enough for this. En de donkere gedachten die in mij omgingen, die werden niet opgelost en het boek hielp niet. So one day when I was into a crisis like this in which my mind was crowded with these dark thoughts of worries and anxiety about what am I going to do with my life? How am I going to get out of these problems which I didn't have before and now they are gathering inside of me and making me feel bad? En toen ik niet meer wist hoe ik uit mijn donkere gedachten kon komen en hoe ik mijn situatie kon oplossen. Then, at some point, I remember a sentence which I had read some time before in a magazine. En op dat moment herinner ik me een zin die ik in een tijdschrift had gelezen. Which said, love is the force that drives life and the force that generates the universe and everything is moved by love. Love is the law and this and that. En dat ging over de liefde, hoe de liefde de drijvende kracht is achter alles wat er in het leven gebeurt. So when this sentence came into my mind, I began to feel good. Toen deze zin in mijn hoofd kwam, begon ik me beter te voelen.
It was like, holding myself onto something, not sinking into this darkness. Ik had iets waar ik aan vast kon houden zonder dat ik in de duisternis terugviel. So I began repeating it like a mantra into my head. Dus ik begon het als een mantra in mijn hoofd te herhalen. And at some point, as I said, my consciousness was kind of sinking inside of myself. I touched a spring which projected me into a state of wonderful bliss, wonderful clarity, and an ecstatic condition which was just fantastic. Never experienced before, never knew was possible for a human being. En ik zonk terug in mezelf totdat iets gebeurde waardoor ik in een geweldig bewustzijn kwam en ik wist niet dat dat een persoon zo gelukkig kon zijn. It was like watching life with a magnifying lens and seeing everything so clear. Before everything was so confusing. Now everything became so clear. Het is alsof ik het leven door een loep zag en alles wat eerst verwarrend was, dat was nu helemaal helder. And I understood that the purpose of life is to realize the truth of existence. En ik realiseerde me dat de bedoeling van het leven is om de geheim van het bestaan te begrijpen. And that the purpose of my life was to realize this truth of existence. En de bedoeling van mijn leven is om deze waarheid te begrijpen. From then on, I couldn't be anymore the same as I used to be before. My life changed completely. Vanaf dat moment kon ik niet meer hetzelfde blijven. Mijn leven veranderde helemaal. So I went into a bookshop. I bought 13 books about all possible kind of spiritual topics: Buddhism, Hinduism, yoga, and this and that. Dus ik ging in een boekenwinkel en ik kocht 30 boeken over boeddhisme en het hindoeïsme en een heleboel verschillende onderwerpen. So I locked myself into my room and I went on for months and months doing what? Reading these books and practicing any kind of meditation which I found described in the books and trying to bring back that state of consciousness. En ik heb me dan maandenlang in mijn kamer opgesloten om al deze boeken te studeren en de spirituele praktijken die ze leerden ook te oefenen. So I became vegetarian. I changed completely my lifestyle. I gave up any worldly things, really, seeing friends and this and that, and I just tried to bring back that experience because I would give my life to be in that condition. En ik wilde zo graag die spirituele ervaring die ik eerst had opnieuw doen, dat ik vegetariër werd en alle wereldse dingen heb ik losgelaten. So for 1 year I tried very hard and I did my best really. Sometimes I got close to that state, not quite the same, but very close to it. Dus een jaar lang heb ik heel hard gewerkt en ik kwam altijd dichtbij die ervaring, die oorspronkelijke spirituele ervaring, maar nog niet helemaal. And there I understood which is the real enemy of us human beings, which is the mind. That's a wall which you cannot penetrate really, that blocks you from seeing the reality. Toen begrijp ik dat onze geest, de grootste vijand, ons geest is die als een muur fungeert en de werkelijkheid afsluit. Because in that state, when I had that experience, there was no mind really. There was just pure bliss and ecstasy. Op het moment dat ik die spirituele ervaring had, was er geen geest, alleen de zaligheid van de ervaring. But in my attempt to reach that state, the mind was there like a wall which you couldn't penetrate. Maar de geest bleef een muur die ik niet kon penetreren om bij die eerste ervaring te komen. So there I understood that I am not this body, but also not this mind, which is my enemy really. Toen begrijp ik dat ik het lichaam niet ben, maar ook niet de geest. So I tried very hard. Then somebody told me, you should go to India. Maybe there you will find your way. There are some living masters. If you're lucky enough, you can find a living master that will help you.
Dus ik probeerde mijn best. Toen zei iemand tegen mij, je moet naar India toe, want daar kan je een levende meester ontmoeten. I was practicing yoga very hard. I was practicing breathing exercises like pranayama, so-called, and meditation. Dus ik deed yoga en pranayama en ik mediteerde ook. So I was close to that kind of philosophy, and I said, okay, I go to India and see what happens. Dus ik was al heel dicht bij die filosofie. Dus ik dacht, oké, ik ga dan naar India toe. This was 1973. I decided that to go to India via land. So I took this very long trip, 9,000 kilometers, and slowly, after a month, I reached India. Dit was in 1973 en ik heb deze hele lange reis van 1000 kilometers over land gemaakt en het duurde een maand om in India te komen. It was a fantastic trip, maybe the best trip of my life. Het was een geweldige reis, misschien het beste van mijn hele leven. So I used to live in Milan, I went to South Italy, took the boat, went to Greece, then through Greece, and then Turkey, Iran, Afghanistan, Pakistan. Dus ik ging naar het zuiden van Italië en dan naar Griekenland en Turkije en Pakistan en uiteindelijk kwam ik in India terecht. And I was very lucky because after a few days I was there, I met a boy who gave me the address of a master. So I went to see this master. Ik had heel veel geluk, want ik ontmoette iemand die mij adres gegeven van een meester en ik ging naar de meester toe. So I was in Rishikesh when I was given this address, and the ashram of this master was in Dehradun, which is, let's say, 40, 50 kilometers far from where I was. Ik was in Rishikesh toen ik de informatie kreeg en ik moest naar Dehradun, die ongeveer 40, 50 kilometer verder was. So since that was my story, and since that was the place and the person with whom I was destined for a complete shift in consciousness and a complete transformation of my life, this trip from Rishikesh to Dehradun really changed completely my perception of reality. Omdat degene naar wie ik toe ging, mijn leven zou veranderen, heeft deze reis naar Rishikesh mijn perceptie van de werkelijkheid totaal veranderd. So when I reached that ashram, that place, I was in such a state of consciousness, so uplifted, so above this world, that what I thought when I reached there it was, am I still on this earth or am I on some other planet? En ik werd ik had zo'n verheven geestelijke toestand in deze reis, dat toen ik uiteindelijk in mijn bestemming kwam, vroeg ik me af, ben ik nu in de hemel of op de aarde? So I met this master, I fell in love with him, I took initiation from him, I had a wonderful spiritual experience, 10 times more strong than what I had in 1972. Dus uiteindelijk heb ik deze meester ontmoet en ik werd verliefd op hem en ik kreeg dezelfde ervaring als de eerste ervaring, maar dan veel sterker en veel groter. And like this, my life changed completely, really. En mijn leven veranderde totaal. I spent the next 2 years in deep meditation. I didn't do anything else. Ik bracht de volgende 2 jaar in diepe meditatie, ik deed niks anders. So in those 2 years I really understood who I am, what is the purpose of life, from where we come, where we go, what's our potential. In die 2 jaar begon ik heel veel dingen te begrijpen, wie we zijn, waar we heen gaan en wat we hier moeten doen. Normally we are stuck in this body, like in a cage. Normaliter zitten we gevangen in het lichaam, zoals in een kooi. But our consciousness can expand as much as to become a cosmic consciousness. Maar ons bewustzijn kan groter worden om kosmische bewustzijn te worden. So that's where we really know who we are, that we are divine in nature, and we are just integral part of the divine.
En zo komen we te weten wie we echt zijn, een integraal onderdeel van het goddelijke. And when we experience ourselves as such, then our life becomes really wonderful, very beautiful, very harmonious, like a melody. En als we ons als het goddelijke ervaren, dan wordt ons leven geweldig als een melodie. So, because I was 20 years old, how can a boy of 20 years old sit down in meditation the whole day long? Ik was een jongen van 20 jaar. Wat voor jongen van 20 jaar zit de hele dag in meditatie? Normally boys are very restless. Normaliter zijn jongens heel rusteloos. They don't like sitting still for hours and hours. Ze vinden het niet leuk om uur na uur gewoon te blijven zitten. So for me it was possible because I didn't do any effort. I didn't need to make any effort. It just happened by itself. I was pulled within into the light and hours would pass, I was not even aware of them. Maar voor mij was het totaal geen moeite, want ik werd erin getrokken en uur na uur ging voorbij zonder dat ik het wist. So the song I sang says that at some point, the consciousness expands, the perception becomes great. Dus dit liedje zegt, de bewustzijn vergroot, de bewustzijn wordt groter. We see reality from another point. Our life changes completely. We zien de werkelijkheid van een ander perspectief, ons leven veranderde totaal. The fragmented vision of reality creates all the problems of humanity. Onze gefragmenteerde visie van de werkelijkheid, die schept alle problemen van de mensen. The vision of the intrinsic unity makes everything clear. De visie van de intrinsieke eenheid van alles, dat maakt alles duidelijk. And solves all the problems. En lost alle problemen op. Which are the problems of humanity? We see everything as separated. Wat zijn de problemen van de mensheid is dat wij alles separaat zien. We see ourselves and perceive ourselves as individuals. We zien onszelf en we ervaren onszelf als individuen. But we are one humanity. Maar we zijn één mensheid. We perceive ourselves as what? Dutch, Italians, Europeans, Asiatic, Africans. We ervaren onszelf als allerlei nationaliteiten, Afrikaan, Dutch, Nederlands, Italiaans, Indiaas. This religion, that religion. Deze godsdienst, die andere godsdienst. And this is what creates all the problems of humanity. En dit is wat alle problemen van de mensheid creëert. If we were to perceive ourselves as just one humanity, one planet, one whole, then there would be no problems. Als we ons als één mensheid, als één planeet, één geheel, dan zouden er geen problemen zijn. But that's what we are. We are one humanity. We are one consciousness that contains all this individual consciousness. Maar dat is wat we zijn. We zijn één mensheid. De mensheid is één bewustzijn die alle onderdelen van bewustzijn in zichzelf heeft. So we should expand our understanding of life. Dus we zouden onze begrip van het leven moeten vergroten. Get out of our limited ego, our limited life, the perception we have of ourselves. Uit ons beperkte ego ontstijgen. And become, instead of narrow beings, broad beings. En in plaats van nauwe mensen worden we brede mensen. So broad that we englobe the whole humanity, the whole planet. Zo groot dat we de hele mensheid, de hele planeet omhelst. But even more than that, the whole solar system. Maar zelfs meer dan dat, de hele zonnestelsel. The whole Milky Way. De hele Melkweg. And the whole universe. De hele universum. That's what brings peace to us humans. Dat is wat vrede brengt naar de mens. These differences on which we are so focused, they don't bring any peace. De verschillen waarop we zo gefocust zijn, die brengen geen vrede. My master used to say, what is going to solve the problems of humanity? Raising above ism, identifying ourselves with any ism.
Wat mijn meester altijd zei, is wat ons boven ons problemen zal tillen, is het loslaten van isms, van ideologieën. Because what is the big problem with us human beings? Intrinsically, deep in ourselves, all of us believe to be better than the others. Want dus ons groot probleem is dat wij allemaal dieper in onszelf geloven dat we beter zijn dan anderen. As individuals. Als individuen. If we believe in a religion, then we understand that our religion is better than the others. Als we geloven in een bepaalde godsdienst, dan geloven we dat ons godsdienst beter is dan de andere. If we believe in a ideology, political ideology, we understand that our way is better definitely than the others. Als we in een bepaalde politieke ideologie geloven, dan geloven we dat onze ideologie beter is dan die van anderen. And this is what creates all the conflicts of humanity. En dat is wat alle conflicten van de mensheid creëert. But we should be humble and understand that we are all divine in nature. Maar we zouden nederig moeten zijn en begrijpen dat we allemaal goddelijk zijn in onze ware aard. That we are all made of the same substance, which is consciousness. Dat we allemaal van dezelfde materie gemaakt zijn en dat is bewustzijn. And that each individual consciousness of ours is part of this cosmic universal consciousness. En dat ieder individu druppel van bewustzijn deel uitmaakt van de kosmische bewustzijn. So this sense of unity brings peace, brings fulfillment, makes us feel good. Dus deze gevoel van eenheid, dat brengt vrede, dat laat ons goed voelen. But this sense of separateness, that's what brings all the problems. Maar ons gevoel van separaatheid, van elkaar, dat brengt alle problemen. So this is what I have realized in my life. Dus dit is wat ik in mijn leven heb gerealiseerd. This is what I have done in my life. Dit is wat ik in mijn leven heb gedaan. Work always to broaden my perception of reality. Altijd hard werken om mijn perceptie van de werkelijkheid te vergroten. And also share with other people this possibility. En ook deze mogelijkheid met anderen delen. So this is also the purpose why I'm here. Dus dat is waarom ik hier ben in Nederland. And I hope that this meeting was meaningful to you. En ik hoop dat deze ontmoeting voor jullie betekenis. They brought some clarity in your mind. En dat brengt helderheid in je geest. Thank you for listening. Bedankt voor het luisteren. Don't forget. Niet vergeten. Anything good, we have to keep remembering. Everything bad, we have to forget. We moeten alleen de goede dingen onthouden en alle slechte dingen moeten vergeten. But we do the opposite. We keep remembering what is bad and we forget what is good. Maar we doen precies het tegenovergestelde. We onthouden alles wat slecht is en vergeten alles wat goed is. So let's be wise. Dus laten we wijs zijn. So I sing a song now to end this meeting. Ga nu een liedje zingen om deze ontmoeting te beëindigen. And then we sit a bit in meditation. Dan gaan we mediteren. So this is a song in Hindi, Indian language. Liedje in het Hindi. Santa Satguru Satya Swarupa Nitya Niramaya
nirmala. Santa Satguru Satya Swarupa Nitya Niramaya Nirmala Mratyunjaya Bhava Dustarataraka Chitta Chimaya Tattva Prakashaka Mratyunjaya Bhava Dustarataraka Chitta Chimaya Tattva Prakashaka Gati mati kogane Stitina barane Mati agamya antanamula Santa Satguru Satya Swarupa Nitya Niramaya Nirmala Deavata Yogi Karasan Yogi Jagavasana Tyagi Deavata Yogi Karasan Yogi Jagavasana Tyagi Nigamadika Kare Tere Mahima Nagashesha Shiva Hari Brahma Jagata Jyoti Mahatejamurti Karana Sukshma Nastula Santa Satguru Satya Swarupa Nitya Niramaya Nirmala Vedatita Bodhamurti Sadhujana Rodayavasi Veda Atita Bodhamurti Sadhujana Rodayavasi Nadanayaka Vedanamta Bhavajivana Bhavaramta Chaidishimaya Karaniramoa Alokika Hamola Santa Satguru Satya Swarupa Nitya Niramaya Nirmala Paranjoti Paramprakasha Karatalamruta Diyaka Paranjoti Paramprakasha Karatalamruta Diyaka Nirankara Nirgunatita Nirbhayadeva Bhavaraita Varanata Shastra Puranastula Santa Satguru Satya Swarupa
Nitya Niramaya Nirmala Dinanatha Dayala Swami Swanubhava Prakashaka Dinanatha Dayala Swami Swanubhava Prakashaka Somanata Tava Charanadhyave Nemaniti Anirantaragave Kamadika Bhavara Jivashula Santa Satguru Satya Swarupa Nitya Niramaya Nirmala Santa Satguru Satya Swarupa Nitya Niramaya Nirmala. My master used to say that holy songs, singing of holy songs, it helps us develop receptivity. Mijn meester zei altijd dat het zingen van heilige lieden helpt receptiviteit te ontwikkelen. And meditation, spiritual perception, spiritual experience, it's all a matter of becoming receptive to the energy that pervades the space. En dat meditatie is puur openstaan voor de energie die deze ruimte vult. So this space around us is saturated with very powerful spiritual energy. Deze ruimte waar we in zitten, die is verzadigd met krachtige spirituele energie. But normally we don't perceive it because we are, by the way, so identified with this body and with this thinking process. Maar normaliter zijn we er ons niet van bewust, want we zijn heel geïdentificeerd met onze geest en onze lichaam. So when we sing these holy songs, somehow our consciousness begins to broaden, to widen. Dus als we deze heilige liederen zingen, dan begint onze bewustzijn groter te worden. And that helps us to begin perceiving this holy presence. En dat helpt ons om te beginnen met het waarnemen van deze heilige aanwezigheid. Because meditation is only possible if we tune in with this holy presence. Dus meditatie is alleen mogelijk als we inzoomen op deze heilige aanwezigheid. So, let's try to become receptive to this. Let's try to tune in with this stillness, peace, and wideness which is all around us. Dus laten we proberen ons af te stellen op deze stilte en energie die ons omhelst. So we close our eyes, we go through our body, we wash our body, and wherever we find tensions, rigidity, stress, let's just give it up and relax and be at peace. Dus we doen ons ogen dicht en dan laten we onze
letten we op onze lichaam en overal waar we spanning vinden, laat dat gewoon los. So then let's try to well focus our attention in the middle of what we see in front of our forehead. Dus richt je aandacht op datgene wat je ziet midden in je voorhoofd. And with this inner eyes that doesn't need the other eyes to see, let's look steadily, minutely in the center. En kijk heel erg gericht en minutieus in het centrum. And to help ourselves further instill in the mind, we want to repeat a mantra mentally. En om ons te helpen, om ons geest rustig te krijgen, dan herhalen we een mantra. So if you're used to repeat any mantra, you do it. Otherwise, you can repeat Sat Nam, which just means truth is your name. Als je een mantra hebt, kan je dat gebruiken. Anders kan je gewoon het woord Satnam gebruiken, die jouw naam is, de waarheid betekent. So we are left with nothing else to do but just look and repeat. Dus we hebben niks anders te doen dan kijken en herhalen. And if you're able to keep the attention well focused in the center, soon we will see some waves of light emerging from the darkness of different colors. En als je heel goed gefocust blijft op midden in je voorhoofd, dan op een gegeven moment begin je lichten te zien van allerlei kleuren. They may come as rolling waves or whirling waves, and we keep looking anyway in the center. Het kan zijn dat ze als golven komen, allerlei golven, maar we blijven kijken in het centrum. In this way, they become brighter and brighter, and we transmit to us a sense of bliss, peace, and ecstasy. De lichtgolven worden groter en groter en die geven ons een gevoel van zaligheid en van ecstasy. So let's keep meditating like this and pray the supreme reality that may bless our meditation. Dus laten we zo mediteren en ons gezegend worden door de goddelijke aanwezigheid.